Ach, Milton, ik heb niks meer kunnen redden. Alles ben ik kwijt. Wat is er dan? Sakura, waar haak je mijn mooie waterlandje? Waar haak je de kamerplantje? Oh, wat is er dan raad dat je dat doet? Ga me zeker houden dat het veel lang. En meer een berg van je bouwde dan leren de laatste zien dat je dat doet. Dat is mijn mooie man. Ja, kan ik het dan helpen? Kan ik het dan helpen? Oh, haken het dan weer niet helpen. Haken het nooit helpen, natuurlijk niet. En dat is alles wat we over hebben van ons hele huis houden. Oh, meneer, dat is wel rauw. Wat mag je nou zijn hapel over? Het is zomaar een klein beetje schoon water, niet waar, super. Oh, het is maar een beetje schoon water. Haast je dat natuurlijk aan die derde? Wat een wonder, ik ga het niet erg zien. Als je van zo'n mooie waterfamilie afstamt, zoals jij. Nee, dan moet je eens even horen. Om te beginnen is die waterman. Hebben de vader en moeder vroeger een waterfuur gehad? Heb je een tante die heeft het lijkwater in de knie? En heb je een oma die heeft een waterhoofd? Heb je een zus die heeft altijd last van hoofdwater? En zelf staat hij altijd een watertanden? Heb je nog een broer die staat op sterk water in de draag te zeggen? Wat zeg je van zo'n mooie waterfamilie? Moet je daar niet meer aan de brand? Kan je ook iets van jou alles horen? En reuze geluk ook horen? Dat ik een kalme vrouw ben die nooit wat staat. Je staat nooit wat als je slaapt. Oh, stil, hou je mond, hou je mond. Ik zeg geen woord meer, wolfje wit. Dan loopt je naam uit dat ik iedereen je zag. Oh, maat, het is het leven dat een mooi blaadje. Die loopt met het leven en zijn zakken met de dood in zijn schoenen. Nou, dat zeg je daarvan. Zeg, ik heb nou een plan opgepakt om een kamer te huren bovenop de beste toren. Dankjewel, ga jij maar alleen doorgevokken. Ik heb een pracht van een kamer bij onze oude huisbaas in de tweede te Hundwartstraat. Hoeveel hoog dan? Vijf hoog. Zeg, kan je een beetje hoger vragen? Ik moet niet hoger hebben, ik ben blij dat ik een mogen zit horen. Je kan niet weten als het water in Amsterdam komt, dus ik zit me nog in mijn deur. Ik heb maling aan het water, ik heb water genoeg gezien. Nou, waar gaan we dan naartoe? We gaan weer naar de Jordaan. Hoeveel hoog, dan ga je naar vijf hoog. In de tweede tent was het ja, ouwe, natuurlijk. Nou, laten we daar dan maar nog naartoe gaan. Want ik zeg, je kunt een paar maanden te wonen het ook krijgen. Er is maar één mogen. Net zoals je staat, en er is maar één in met de Jordaan. Blijf naar de Jordaan. We staan weer in Mogen met ons buiten van Jordaan kon ik niet vragen. Gaan we buiten leven, ja dat kan ze krijgen. Maar door te kiezen houden, dat is het water gauwen. Ja, het is, maar je hebt gelijk niet. Als ik het daar met vrijntje goed zie. Maar nu niet meer treuren, het zal niet meer gebeuren. Dat we buiten mogen gaan. Want bij ons in de Jordaan, waar zullen we gaan? Dat is niet meer vandaan. Vanaf de vroeg van morgen. Het is het rot van Amsterdam. Dat weet niet iedereen die ons vroeg gevaar. Maar je vrij, al dat je vrouw. Dat is bij ons in de Jordaan.